Ja, beste lief, we staan hier in een zaal, ergens precies op de Prins Bernhardstraat. Neven dit beetje Gonnie. En Gonnie heeft me gebeld. Het werd niet dat er eens een keer een bloempje komt voor Betsy. Maar Betsy, dat zit al 45 jaar in een dansgroep. Ja, en eerst gewoon als danseres. Gym heet het. Ja, nou, ik noem het maar even gym. Maar ik dacht, dat wie hier beweegt is toch wel veel dans weer, of niet? Die springen om de stoel of het niets is, hè? En de laatste 24 jaar hebben ze dat overgenomen van hem. Zie je dat niet meer deed. Ja. En het is nog, een halve eeuw bij dezelfde club. Blief de beste meisje, een halve eeuw bij dezelfde club. En ja, en dan met veel leefde. Toen heb ik al een hoop tegenslag gehad. Toen vils, de enkel kapot, de knie kapot. Toen is ook tegenslag doordat Pieter even in de lappen ligt. En toch zit je erbij. Maar dat geldt voor allemaal die dames. Ja. Ik heb begrepen, er willen geen dames erbij, maar je zit volle. Ja. Bij 20 soort gaan volle. En je hebt nog gekeken, er kwamen een paar die waren niet zo heel zwaar, die mochten er nog bij. Maar je hebt er 22 bij bed. Ja. 22 dames die... Ja. En ja, dan is er een keer een krank, maar in een grote zaal. Zeg het zelf eens even. Nou, eerst nog wat niet toe. Waarom? Wat vind je van Betsy dan? Dat ze zegt die dus. Alles. Betsy is min alles. Ja, is dat zo? Ja, dat is echt waar. Ja. En die meisjes dan hier achter ons, ja ook. Die zijn allemaal één. We zijn één onder één. Maar ik geloof dat dat ook de enige basis is om dit werkelijk te kunnen doen. Dat je één onder één zit. Als je niet één onder één zit en niet gaat van elkaar kunt hebben, dan vergeet het maar. Ja. Dus dat zegt u eigenlijk in één... Ja, nou en dan hoor je Betsy, ja, dus dat toon is nog in de ogen. Hè. Ja, nu bent u de richtige burger toe, toch wel. Hè. Dat sowieso. Ja, maar dat is, maar wat is nog mooier als mensen van die vinden, wie Gonnie zit, dat is mijn alles. Maar Gonnie zit dat omdat het een binder is. Maar ik denk namelijk, als ik die vrouw die net hoor, wie die ook naar de leiding kijken, hè? En de leiding met lange ei, maar ook met korte ei. Hè? De leiding met korte ei, maar die was ook strak. De lust ook lieën. Want er zijn die kreunde, die dacht, jong, ben ik terecht gekomen. Ik dorst de lamp niet uit te zitten, hoor. Ik dorst de lamp echt niet uit te zitten, hè? Want er werd echt gekreund. Hè? Maar ja, het zijn allemaal jong bloempjes van tussen de 40 en de 50 jaar. Ja. Heb ik nog het verkeerd gedacht? Nee, toch zeker? Hè? Nee. Maar dus dat betekent namelijk dat, ja jongens, dat moet je vooral blijven doen. Je moet vooral bij elkaar komen en je moet vooral, niet voor Betsy, maar voor jezelf. En dat begreep ik ook, een paar keer per jaar gaat je nog samen het roet, geloof ik ook. Hè. Dan zit de hele stad in Rebberoer en zeggen ze, och, die van soepel bewegen zijn we onderweg. Ja, ik ben elk jaar sponsor, ik moet nog van dit jaar maar in de dokken, hè. Ik heb, elk jaar, dat is ook maar het enige gezelschap. Ja. En nu als je het gezien hebt, dan denk je, frek, dat is niet verkeerd gegaan. Hè? Nee, goed zo. Maar dat komt in orde. Dat heb ik al met Betsy afgelopen. Ja, Betsy, en nu zelf. Vertel het even, wat heeft dich gemotiveerd? Nou, wat mij gemotiveerd heeft? Nou, ik ben hier 45 jaar geleden ben ik hier begonnen in de gymclub. En dat was aan de overkant in het Aad Wiekhoes met mevrouw Biesters. En, de Eksterkamp. Eksterkamp hoort het, Klaboog. En daar ben ik begonnen, 45 jaar geleden, ook op maandagmiddag. Geweldig. Toen waren van, met 15 man hooggoed. Allemaal vrouwelijk, ja. Nou, dus dat was geweldig. En toen is dat hierheen gekomen. En toen is mevrouw Biesters weer verder gegaan met alles. Maar als die een vakantie nam of die kost eens een keer niet, dan zag hij altijd tegen mij zo, Betsy, jij kan dat ook. Ik sting ook altijd neven haar. Hè? Ja. En ik bekeek me dat allemaal. Betsy, jij kan dat ook. Als ik op vakantie ben, dan doe jij dat maar. Oké, dan doe ik dat. En zo is het eigenlijk bij mij gegroeid. En toen op een gegeven moment was mevrouw Biesters 73 jaar. En toen stopte ze ermee. Oh, en nu? En voor zo hier bij Nolm Hofman had de vierde zaal. En toen zei Nol zo, och, ik doe dat wel. Oké. Nou, het Nol had een half jaar gedaan met ons. Maar toen kregen we echt wel de judo en neer en hoog en neer en hoog. En dat was toch wel erg zwaar. Nee, ja, nee.
Nou, in ieder geval. En toen zagen de dames van, god Betsy, doe dit dat ook een keer als de vakantie was. Zult u dat niet zelf willen doen? Ja, nou, de wits wie eigen zit, hè? Nee. Dus ik zeg, oh ja, waarom niet? Nou, en dat is nu inmiddels al 22 of 24 jaar. Ik kan het eigenlijk nog niet meer precies zeggen. En ik doe het met leven. Want ik ben zelf in de onval geweest. En omdat ik gevallen was en ik heb mijn arm gebroken gehad, mijn elleboog. Dat deed me zo'n pijn dat ik hier de maandag niet kon komen. Op een gegeven moment ben ik gewoon hierheen gekomen. En het schoonste was, nou, dan ging ik toch de vuur staan en dat was Truus Bol. Zag ik tegen Truus, Truus, wilt u alstublieft de oefeningen voor doen? Dat is goed. Maar ik zat op de stoel en het schoonste kump, nou, ik deed dan oefeningen voor met 2 armen. En dan moest ik dan, bij wijze van spreken, dit doen, hè? Met alle 2 de arm. Maar mijn ene arm gaat goed. En de andere arm ken ik maar tot zo wiet. Met mensen wat de dames deden. Die deden precies mij nou. Die deden mij precies nou. Hoor. Die gingen ook niet weer. Maar dat is echt zo. Hoor. Maar ik zal je eigenlijk zeggen, de groep wat hier achter mij zit, zijn er nu een paar niet. De oudste is 84. En die werd er 85 volgende maand. En die kost helaas niet. En Corrie Mozes is ziek. Is ook een van die oudste. En ik varieer. De jongste is 57. Ja, Tilly is 57. Toen met 85. En ik ben er heel trots op. Het programma heeft nog nooit zo lang geduurd. We hebben ook nog nooit een microfoon afgegeven. En dan moet je even bedenken, over precies vandaag in de morgen en in de dag werd het 77. Ja. Op 8 november, dus niet vergeten, hè, 8 november. En waarom weet ik dat zo goed, omdat het de week is, voordat ik 77 werd. Du wil nog iets zeggen. Ja. Ik wil ook namens Sylvia hier, want we waren verschrikkelijk wie verhoorde dat hier de dojo wegging. Ik zeg, nou dan met mijn meisjes. Ik heb geen zaal waar we dan kunnen gimmen. En toen is Sylvia gekomen en heeft Sylvia gezegd van, nou, we hebben op een maandagmiddag nog 2 uurtjes de zaal vrij. En ik wens ik dan dat Geer hier in onze zaal ook gewoon vrijwillig mag gimmen. En dan wil ik heel even Sylvia zeggen. Sylvia, we zijn trots op dich en dank je wel dat we hiervan mogen genieten. En dan laat me nu toevallig van tevoren ook met Sylvia gesproken hebben. En Sylvia is net zo blij met u. Want als die georganiseerd zit, zich hoeft die dames maar te volgen, dan staan die ook in het programma. En dan maken ze het programma compleet van jong tot oud. En die staan er ook, onlangs heb ik er in oranjerie gestaan. En dus ze is heel blij met u, dat heeft ze ook gezegd. Dus het is wederzijds. Maar het nummer is altijd, goede kostgangers, die moesten in de gaten houden. Die moesten ook vooral eren. En dat is wederzijds. Van nu goed, naar dit. Dus Sylv, daar hebben ze het gehoord. En Sylv is ook een beetje tegen alle PR. Hè. Ze kom even in beeld. Nee, dat doen we. Maar als ze toch zo'n geweldige organisatie hebben, wie Sylvie heet, en die stelt de deur op voor u, dan 2 uurtjes, je kan het toch commercieel pakken. Hè. En zeggen, doe het voor u. Nou, Diek, beste u, je zit hier nu een voorbeeld van wie het kent. En er zijn er een hele hoop van die groepen dames die dat doen, maar zo'n prachtig, mooi gezelschap, die zo met elkaar optrekken. Dat is gewoon eenmalig. En daarvoor het bloemke. Ja, dan moest je, heb je die bloemen voor jou besteld. Geet het goed? Lukt je gewoon niet? Ja? Nou. Hop! Hop! Ja, dan mogen ze ook kussen. Hè. Dan mogen ze ook kussen. Hangt en ja. Zo. Nou, en die vlaai, de bloempjes zijn van Ummer. Die vlaai is van Heerschap, Albert Heijn. Dat zijn 2 halve. We dachten, hier gaat echt strijd komen. Je kent toch niet allemaal een stuk. Dus je verlaat ze maar, of ik ga wat je doet. Er zijn misschien toes hongerige mannen die wachten op een stuk vlaai. En dan komt het goed. Meisje, bedankt voor die tip. Daar was ik zelfs niet opgekomen. Eerlijk gezegd, dat was me niet ingevallen.
Betsy, gang zo door met je. En zorg dat ze die 85, 86 verweren steeds eier. We zijn eigenlijk avontuurlijk was op die ziekenhuizen dat we eigenlijk te oud waren. Want iedereen, die mevrouw is ook pas geleden driftig onder het mes gegaan. En dan hoort ze dat wel eens. En dan weer, ja, het zit je eigenlijk. Ja, wilt je dat nog wel allemaal? En in deze sfeer zitten we weer allemaal, of ik dat nu ben, of jij dat zit. Poorlaaien. Daar tegenaan. Ik ben net Jan tegen van de gemeente. Dat was bij Pieter geweest. Ook pas een hersenvaart gehad. En denk ze, ja jongens, zo even zo wandelen. Dus blijf in beweging. Blijf geloven in zichzelf. Niet achter de graniums. Daar ben ik mee eens. Beste kiekers, heb je toevallig ook een vrijwilliger of een vrijwilliger wil aandragen? Laat gaan. Kijk nog even met één keer naar die prachtige vrouw die hier de meeste zin nog vrijgezel. Dus laat gaan. Kiekers, tot de volgende keer. Met dank en onze bloemenmannen, een woord en een heerschap. Verzeen ons. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.